Kleine meisjes worden groot. Ineens zit ze erop. Fabienne erbij en ja, ze is aan het rijden. Ik heb even niet aan zien komen. Even wennen ook en zo. Maar goed, helemaal prima. Morgen wordt ze geschoren. Vandaag gaat ze even oefenen zonder martegaal, want ze wil graag met de KNS mee rijden en dan de BB. Dan zal ze verder niet veel punten rijden, maar dat betekent wel dat je zonder martegaal moet rijden. Dus dat gaan ze vandaag ook even oefenen. Ah, Stessa had je weer aan het helpen. Super lief. Op een of andere manier. Lijkt dat ook heel goed te werken. Superleuk. Spannend, ze gaan iets doen. Ik weet niet wat, maar ze gaan iets doen. Nou, ik weet niet wat. Tess wil heel graag in de BB even oefenen. Dus dat is KNS, dus dan mag je geen hulpmiddelen. Dat betekent dat de martegaal af moet. En die is nu af, dus we gaan even zien wat er gebeurt. Waarschijnlijk niks. Het is toch weer anders, hè? Zo, Vaatje en Tess die hebben net wel gereden. En dan nu Verona. Dus ik ben een soort nutteloos vandaag. Ja. Dus veel plezier, dames. Ja. Ja. Je kind op een paard. Nou, net was in galop. Ik denk, ik zal even filmen. Ook... Galoppeer nog eens een stukje voor je moeder. Kijk, daar gaat ze hoor. Het wordt al aardig lang. Zo raar ziet het er eigenlijk niet meer uit. Lekker rijden. Goedemorgen, zondagochtend, veel te vroeg, 8 uur. Tessa, heb jij de deken afgedaan bij Verona? Ja, dat heb ik gedaan, weet je het zeker? Ja, ik weet het zeker. Ja, nee dus. Nou, meisje, dus nu moeten we de hele... boel eraf gaan borstelen. Ik hoop niet dat je er last van gehad hebt vannacht. Hallo Bel, wat heb ze nou weer met je gedaan? Arm ponnetje. Wat gaat er gebeuren, Tess? Ze wordt geschoren. Weet je wat je wil? Nee, dat weet ik niet. Maar kijk, je moet veel stilgeven en dan ook een puntje maken. Dan kan je een beetje kijken natuurlijk. Heel handig. Dus nu ziet ze er zo uit. En nu ziet ze er zo uit. Nou, dat ging snel. Gekke Belly, deed je brave pony. Andere kant ook. Een hartje. Schattig hoor. Dit is Kim. En Kim houdt en jij vast. Liefde noemen we dit. Als ze moet gewoon verkoren worden. Dinsdag en Tess zit in de les bij Ilse. Ja, dat ga ik zo wel laten zien. Dat hebben ze denk ik al op Instagram gezien en op Facebook. Maar ons belletje is een beetje druk. Dus Tess die moet nu even yoga doen. Hoe doe je dat, Tess? Je moet het even voordoen. Hoe doe je yoga? Nou, doe het eens. Juist. En blijf het doen, zodat... Bel een beetje zen wordt, want die heeft ineens de wind in de kop. Nee, dat moet jij niet druk doen, jij moet zen doen. Precies, nog meer zen. Ook ophouden. Nog meer zen. Kijk, je ziet dat Bel er ook rustiger van wordt. Dat is wel heel belangrijk, want Bel die was net een opgewonden... hittepetitje. Nu loopt ze eigenlijk heel keurig. Dus nog meer zen, Tess. Stuur alle zen naar je pony. Ja. Mama. Ja? Nou weten we wel van de les wie de knapste pony heeft. Wie is de knapste pony dan? Die loopt hier helemaal door je hartjes. Echt leuk. Twee hartjes ook. Zo. Weer oefeningetjes doen vandaag. Keurig hoor. Ik heb een hele uitleg gekregen. Is helemaal goed.
woensdag vandaag. En vandaag is de pony vrij. Dan zijn ze lekker aan het oefenen. Maar het gaat niet altijd even goed. En zo, we zijn weer bezig met het blok. Tenminste, Tessa is bezig met het blok. We hebben nog niet alle vorderingen gemaakt. Net ging het wel goed hoor. Ja, maar dat is niet de bedoeling. Ze moet naast het blok stil blijven staan, schat. Oké. Okay. We moeten natuurlijk niet belonen als ze iets niet goed doet. Ik beloon er niet. Ja, dat is net zo goed een beloning, moppie. Het blok verdwijnt daar. Nou, nee. Helaas. Houd er vast, houd er vast. Nou, oké. Okay. Succes nog met oefenen. Ik ben aan het rijden. Verona vindt vandaag alles eng. Echt alles. Zelfs Bella. Zelfs Bella. Nou, dat snap ik wel. Dat vind ik ook eng. Oh. Super gaaf. We hebben de belfoute kerstpony trui. Heel erg leuk. En wat nog leuker is, het is een limited edition. En er zijn er maar echt weinig van. Nou ja, weinig. We hebben er niet heel veel van besteld. En zoals je ziet, zijn in alle maten er nog maar een paar. Dus, wil jij ook zo'n super gave kersttrui met bel erop? Een foute kersttrui. Moet je snel zijn, want zoals je ziet zijn ze bijna op. Ja, hier staat dan nog wel 50. Maar dat is niet zo. Dat moet je automatisch invullen. Maar we hebben er nog een paar. Er zijn er 4 van een paar maten. Een paar maten zijn er 5 van. Die maten worden ook veel verkocht. Maar de meeste zijn er nog maar 1. Of 2 van. Dus wil je een foute kersttrui? Moet je opschieten. Link in de bio. Vandaag gaat Rick afrijden. Dus gaat hij even mee naar de manege om zen te blijven. Indeed. En we gaan nu eerst even naar Belletje. Want Belletje gaan we even puffen. Dan gaan ze even in de stapmolen. Dan gaan ze even in de paddock. En dan gaan we weer naar huis. Gaan we weer werken. Zo. Belletje die was een beetje stout. Dus die hebben we even gelongeerd. Nu is ze weer helemaal zichzelf, heeft vliesje op. Ze heeft het nog warm van al het werken. He? En nu even spelen? Ja. Oh. Dat is ze. Hé, gekke pony. Niet. Belletje. Welkom. Bel is moe. Nee, zeg Bel. Kom maar. Ah, toch wel. Oké dan. Oké dan. Ik kom al. Daar ben ik al. Gisteren was Belly een beetje stout. En toen is Tess nogal geschrokken. Ga maar door, kom. En vanmiddag ben ik er niet, want ik ga samen met andere YouTubers een western buitenrit maken. Super gaaf. En dat duurt de hele dag. Dus zondag krijgen jullie daar de video van. Maar ik wil dus niet dat Tess weer met een heftige Bella rondhobbelt. Dus ben ik er even aan het longeren. Zodat ze alvast wat energie kwijt kan. En Tess gaat kam draf. Ja, braaf. En Tess die gaat vanmiddag, eind van de middag pas rijden. Dus dan is ze alvast wat energie kwijt. En dan zal het vast beter gaan dan gisteren. We hadden er namelijk ook vrijgegeven. En ik weet niet of dat het beste idee was. Een paar dagen. Omdat ze nogal wat mat leek. Maar ja, nu is ze dus... Dat is door! Nu is ze dus geschoren. En lijkt het probleem ook opgelost. Dus, nou, kom maar. Braaf. Brave pony. Rick heeft bedacht, hij gaat Bella poetsen. Bella heeft bedacht... Dat vind ik nou niet zo'n goed idee. Dus daar is Rick en zijn borstel. Hier is Bella. En zo komt Santa niet af, Rick. Hallo pony. Bella vindt Rick niet zo heel leuk, geloof ik. Ja, kom. Kom. Hoe? Kom. En Bel denkt. Kom. Echt niet? Ik geloof dat ik het maar ga doen. Alle zenheid heeft geholpen. Rick heeft gisteren zijn rijbewijs gehaald. Dus die gaat nu steeds mee. Maar nu heeft hij er maar vast.
En je kan natuurlijk niet zand onder je deken hebben. Dan gaat het kriebelen. Dus nu is die bel aan het poetsen, geloof ik. Iets. Nou, het zal. Ja. Dan doet hij het niet. Zo, dat is beter. Dan zit hij wel aan. Oeh, hallo. Zo. Ik ga staan. Dank je. Ik ben hier met ons Kimmetje. En wij gaan bij de Mill Ranch samen met andere YouTubers. Iets doen. Ja. Kim vertelt wat. We gaan een bijtrip maken op Western zadels, paarden, dingen. Western zadels, paarden, dingen. Ja, ja. Nou, de vertaling zien jullie vanzelf wel. Ik heb de GoPro bij me, dus daar gaan we even naar kijken. En kijk, hier heb je een bord. Oh, we zullen hem wel even omdraaien, dat is makkelijker.